Je moet jezelf wel kwetsbaar opstellen om te skaten, want je gaat gewoon zo nu en dan op je bek. Maar het is veel fijner om op je bek te gaan bij queers en bij vrouwen dan bij mannen die je niet kent, weet je wel. De skatewereld die is sinds kort toegankelijker voor mij geworden. Ik skate zelf sinds 3-4 jaar, maar ik heb het eigenlijk altijd alleen gedaan. Sinds kort heb ik een soort van community waarmee ik kan samenskaten. En dat is het initiatief van New Wave. Daarbij gaan we samen met queers en vrouwen in Rotterdam en andere grote steden in Nederland bestaat er de mogelijkheid om eigenlijk in een groepje te skaten. En dat is zo fijn, dat is super empowering. Omdat je eindelijk een soort van safe space hebt en die wordt ook gecreëerd. In de sportwereld wil je ook natuurlijk gewoon gezien worden voor je talenten en hoe goed je ergens in bent. Dus dat maakt het dus ook super belangrijk om te zien dat je niet de enige bent met een andere geaardheid dan de heteronorm. Zodat het veilig wordt gemaakt voor iedereen en niet bijvoorbeeld alleen voor de hetero of de cisgenders. Het is super belangrijk dat jij diegene bent die die stap neemt om die ruimte terug te nemen. Want helaas, ik zou het ook willen dat het zeg maar allemaal wat sneller en automatischer gaat. Maar het gaat echt pas gebeuren als we zelf die stappen durven te maken. En niemand anders gaat dat voor ons doen. Dus ik zou vooral zeggen, probeer sterk in je schoenen te staan. En het helpt heel erg om een community te hebben. Dus zoek andere queers ook vooral op. Vorm een groepje, vorm nieuwe vrienden. Stap erop af en reclaim that space. Dat zou ik willen zeggen.